Hallo kijkers, en vandaag zijn we hier weer met een gloednieuwe Minecraft Challenge. En de challenge is vandaag dat we niet meer mogen springen. Daarvoor heb ik even options nodig. En bij controls ga ik de jump even aanpassen. Voilà, nu heb ik de knop van het springen even aangepast. En ja, nu kunnen we niet meer omhoog gaan, dus en dat is wel even vervelend. En autojump heb ik ook uitstaan, anders dat dit misschien een beetje als cheaten autojump, maar ja, we zullen wel zien wat we kunnen bereiken met Minecraft, maar dan zonder te kunnen springen. Hier kan ik al niet meer verder, want daarvoor moet ik springen op dat blokje en dat gaat niet. Ik hoop dat ik snel iron vind voor een bucket. Dat is de enige manier waar ik naar boven kan gaan. Via water. Oh ja, ladders zijn misschien ook... Nee. Wacht eens even. Volgens mij kun je zelfs niet meer water naar boven gaan. Want met water moet je ook de jumpknop inhouden. Dus ik denk dat we een probleem hebben zo dan. Ja, ik heb echt de neiging om hier te springen, maar ja. Dat kan niet voor deze challenge. Oh ja, ik heb er denk ik een... Ah nee, dat kan niet zeker. Ik dacht, kan ik bovenop land? Oh ja, dat werkt. Oh, dit is super handig. Waarom heb ik nog eerder hier aan gedacht? Ik kan gewoon boten plaatsen en dan ga ik zo naar boven. En dan hier een boot. Ja, die boom zat even in de weg. En up. Heb je ooit iemand een berg zien beklimmen met een boot? Hier doe ik het. Nee, voor de toonen dat ik zeker niet spring. De controls de jump knop is aangepast, dus daarmee. Hier komt dan zo de mijn. Mijn doel is gewoon in het begin al een klein huisje op zo op te stallen. Het kan nog wel lastig worden. Ik kan geen boot meer plaatsen. Oh, blijkbaar moet dat twee blokken breed zijn, dus ja, de trap wordt ook twee blokken breed dan hier de boot. Ah, zijn we eindelijk weer hieruit ontsnapt. Weet je wat, ik ga gewoon heel veel boten maken. Dan één boot die komt hier. Dan deze komt dan hier zo. Dan kan ik weer verder mijnen. En heb je nog even een ander idee voor challenge? Laat het even weten in de reacties, want daar ben ik wel benieuwd naar. Of in de juiste richting plaatsen. Even testen dus. We zitten hier helemaal beneden. Dan, nou, die is nog niet goed. Ik heb een bijl, gaat sneller. Zo. Zo, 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 zo. En we zijn weer boven. Nice. En het wordt nacht. En ik zie hout. Mijn beehive, maar die laat ik even gerust. Ik ben hier enkel voor wat hout. Eigenlijk ben ik heel erg dankbaar zijn dat je ook boot op het land kan plaatsen, want als je geen boot op het land kan plaatsen, was deze challenge zo goed als ondoenbaar. Oh, ik vind van de reden zijn we weer boven. Dan hier nog één. Oh ja, als ik die een beetje aan de zijkant plaats, kan ik nog wat extra blokken boven gaan. Nou, we zijn, dat is wel handig. Er zijn skeletons en mobs. Dit was niet zo veilig om hier te komen. Maar we hebben nu toch wel iets van voedsel dat ik nog kan eten. De appel wou ik nog niet direct eten. Oh ja, spider. Als ik dood ben, is de challenge ook meteen afgelopen. Ik pak je al met mijn bijl. De enige voedselbron dat we nu hebben is eigenlijk gewoon rotvlees. Oh nee, ik heb hier een slecht gevoel over. Oh, ik zat ook met de pickaxe te staan. Doe niet zo heel veel damage. Oh ja, er zit er nog één bij. Oh. Oh ja, de skeleton ook nog. Hup. Hier even achter het murken eten. Voor ons levens weer terug te krijgen. Het is hier gevaarlijk.
in een quest moet terugkeren. Oh ja, het is hier heel gevaarlijk. Nope. Hopelijk zitten we hier veilig. Oh nee, de skeleton zit daar in die boot. Ja, zo goed als kansloos. Een keer wat charcoal maken, zie ik nog iets. Oh ja, de appel redt me nog. Kijk een beetje regenen. Hup. Oh, dat is nog handig. Ik kon helemaal niet schieten. Oh yes, iron. Ja, kan ik een bucket maken. Ik ga nog eens één keer de trap met de pootjes op. Hup, hup, hup. Dan hier zo en zo. Doet me denken aan een liftending. Er is zo'n lift met allemaal minecarts. Deze challenge zou een goede challenge zijn voor een game meneer. Want Tom maakt in Minecraft boten. En met deze challenge moet je heel veel boten maken. Dus hij zou ik wel graag, hem zou ik wel graag eens deze challenge zien doen. En dat ik gewoon wat ga farmen. Voor ja, tools en begint weer dag te worden. Dus denk dat ik stilaan ook de video ga afsluiten. Dus laat even weten of jullie ook nog een vervolg willen zien van deze. Ik heb nog een iets maken, maar ik wil ook stilaan de video afsluiten. Dus nou, laat even weten of jullie meer willen zien. En laat even weten of jullie als nog een challenge idee willen gaan. Of dat jullie nog een tweede aflevering willen zien van Minecraft. Maar dan zonder springen. Kan ik iets planten. En we hebben de hele nacht overleefd. Dus bedankt voor het kijken naar de video. En dit was tot al jaren. Doei doei.